Zie, dat gezicht dat trekt ze nog altijd aan, hè? Vind je dat niet? Ja. Ja, hier staan ze. En je kan erop rekenen. Dat bestaat niet. Als ze zegt, zo laat ben ik daar, dan is ze daar. Het is een wondermens. Ja, dat moet ik zeggen. Echt waar. Voor de kinderen ook altijd over de kinderen praten. En lief. En altijd zorgen. En niet op de eerste rang willen staan. En hier, kijk hier, dat was leuk. Zie je dat?